Ja, ik ga gewoon op het verkeerde moment op het goede knop gedrukt. Ja. Geweldig. Is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is... Ik? Huh? Jij? Is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Dat vinden wij al... Maar al eens jongen, hè, dat jij maar hier hij. Dus dat zeker, handjes zingen. Jullie? Kijk het jongen. Op de film? Nou, iedereen kan jongen, maar... Ja, maar hoe? Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Dat vinden wij allen zo prettig, ja, ja. En daarom zingen wij blij. Hij leven lang, Hoera, hoera, hij leven lang, hoera, hoera, hij leven lang. hoera, Ik vind dat een beetje eng. Dat, Oh, sorry, dat eng. Lang zal die leven. Lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hier bij de piep. Hoera. Wauw, Ja, dat vind ik net echt. hoera. Oh, wat zijn we blij. Oh, wat zijn we blij. Niet omdat hij jarig is, waarom de vreterij. Geweldig. Wat doen ze, wat doen ze? Ik weet niet, voor mijn ticketje. Ticketje? Ja, ticketje. Wat gebeurt er nou dan? Of misschien aan zo'n personeelsuitje. En ik krijg je, hè, van wat collega. Van collega dat er wat politie staat in mijn ME-bussen. En oorending. Nou, dan moet de Friese vlag er even op aan natuurlijk, hè? Dan mag er één bij wezen, hè? Als het nice is, dan ben ik er echt bij. Spanning en sensatie in Ljout. De polities. Oh god, mijn fiets zit los. Oh, Stien zit jezelf los. Dus even shit. Ja, dat kan. Oh, telefoon dit bij me. Thomas, zo snel moest ik. Vierde van alles, jong. Oh ja, spanning en sensatie. We zitten even shit. Politie biedt mij toe. Hoe mooi waar, joh, hè? Prachtig, hè? Oh ja, maar shit, politie. Brommeke had het erbij. Oh ja, dat is meneer mijn brommer. Vroeger hier het dan, hè? Ik heb ook een brommer en dan weer zo'n waskal. En dan weer ergens een rollenbank in de stad of zo. Maar dit voor mij had hij net een rollenbankje erbij. Even zien. Oh ja. Dan wil er een man voor in een brommer. Zullen ze misschien al die brommer houden? Ha? Weet niet. Mama en brommer. Weer houden. Is toch wat? Ik moet hem oppakken. Ja, ik weet het net. Lekker waar, joh. Kijk, die duivels niet hier. Dit is echt heerlijk, man. Wat verdikke me. Ik denk dat die duivels niet hier. Dit is heerlijk. Wat zie je? Wat vitamine D pakken. Ah, goeie meneer. Lekker warm, ik op de broek. Hey. En dat gebeurt hier ook wat. Politieman hier. Gezellig. Goeiedag. Is lekker waar, hè? Wat zegt hij? Lekker waar is het, hè? Ja. Ja. Lekker waar, hè? Ja. Heerlijk. Ik ben benieuwd wat er nog gebeurt. Dan gaan ze die man daar omhouden met zijn brommerke, maar dit is maar ik begin. Omdat er mij naar het bureau. Oké, dan check nog even een vrachtwijn van de Hanos. Wij wilden Hanos, hè? Deze Hanos. Wat dom van mij. Zo, je weet niet mijn brommerke, hè? Zou die eigenlijk gewoon houden worden? Die riet zo weg. Nee. Het zijn wel wat koeken, maar die politie. Ja, goeiedag. Doe hij wel lekker een bak koffie? Ja, heerlijk. Ja, wat voor koffie is dit nou dan? Hazellatte met... Sorry, en wat? Ik kan geen Fries. Maar wat is het? Wat voor een latte? Een hazellatte met havermelk. Wat, hazellatte? Ja, hazelnoot. Oh ja? Is dat Ja. lekker? Ja.
Is dat iets wat je vaker neemt of is het nu voor het eerst? Nee, dit is de eerste keer. Was wel lekker. Oké. Ja. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Proost. Proost. Tot ziens. Hoi. Oh, zit ik hier erbij? Oh, ik het bram ik even. Ja, in mij fort. Ja. Misschien wel met de politieman en gezellig. Het zou wel een leuke bijeenkomst. Ik praat net zo vaak met polities. Ik ben wel een beetje benauwd voor polities. Mijn vrouw die zei dat ik het net oorbrengen moet op de band. Dat ik bang ben voor de polities. Maar ik ben het toch stiekem een beetje hoor. Ik weet niet wat het is. Ik denk altijd van misschien iets dat ik u de woorden mee kom. Dat je een beetje benauwd bent voor de overheid en voor wat politieachtige dingen. Ik weet het niet. Ik word een beetje benauwd ervoor. Maar misschien kan ik even met ze praten. Misschien kan ik mijn angst een vat nemen. Hoi. En misschien kunnen ze me toch aan helpen om van mijn angst af te helpen. Ja, ik weet het net. Ik zit er even in. Ik praat met iedereen op straat, dus we hebben net mijn politieman, hè? Mooi politieman, super. Hoi. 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 Ha, goeie. Ik zei niet, ik ben wel een beetje bang voor de politie, maar goed net toch? Daar gaan we niet vanuit. Nee. Nee. Maar ik niet vrezen wat je moet doen ben dan net? Controlebevoegdheid uitvoeren. Controlebevoegdheid, wat hadden we niet dan? Nou, mensen die in bezit zijn van rijbewijzen en dat soort dingen. Oh, zeg je, maar ik moet meestal gewoon hier. Nou, we houden ze staande of ze doen ze stilhouden. Ja, zo ja. En dan kijken of ze wel in bezit zijn van bijvoorbeeld een rijbewijs. Maar ik toch niet schrik, je stuurt mijn man met een brom, maar ik denk van zo'n rollerband of zoiets wezen. Nee, Maar in dit geval niet. Nee, of zo? Nee. Oké. Dus veel mooier kan ik het niet maken. Nee, maar is dan zullen we ergens specifiek naar je, gewoon om haar iedereen moet? Algemene controle, dus het kan van alles zijn. Oh ja, oké. Ja. Nou ja, succes in elk geval. Ja, prettig. Dank u wel, hè. verder. Ja, bedankt. Ja. Hoi. Nou, dat voel je wat daar. De angst is een beetje fort naar hier. Maar ja, ik denk dat de angst er wel een beetje bij komt. Zo van, je rent maar gewoon hoe stritten. En dan in één keer, of nou ja, je rijdt hoe stritten, weet ik wel. En je kan er samen in één keer gewoon houden worden. Dat is mijn enige angst. Ik denk van aan het horen de miljoen. Oh jee. Wat je? We hebben het laatst trouwens al hier een heel goed plan volgens mij. Waar hier het plan ook alweer? Misschien kan Emiele daar nog even uitlezen wat voor mooi plan hebben we hier. Want waar controleert nou eigenlijk de politie? Ja, ik vind het wel nodig, want ik zie wel vaak polities die denken door dat mij wie ik net. Nee, zoals wat dan? Nou, ik zei lessen in een motoragent die hoorde in aan, die stond midden op fietspaard. Ja. Dan kon ik fietsen met Del en die bleef daar maar staan. En, nou, ik vind dat, dan moet ook de politie, die moet daar weer even heen om te zeggen van, maar ja, dit is een onveilige situatie, kun je maar even op een stoeping in staan. Oh. En ik ried de les naar de centrale as. Ja. Nou ja, ik kijk altijd de gang wel in. Maar toen weer in één keer, boem! Politieauto zat bij Del. Dus ik denk dat het heel getierd wordt voor de politie. En waar zou een geschikte persoon voor wezen om dat u te vieren, denkt? Nou, ik denk dat stoer het wel kist. Ja. Kijk wel. Ja. Oele Plablieken, mijn ex-niet die dat wel heel goed kennen. En hoe is dat vaar hij dan? Dan gaan we in een auto zitten en dan gaan we zien waar de politie is en wat hij dan met... Ja, dan moeten we even een snelle auto hebben. Ja. Met z'n had ze mij 160 voorbij blazen, maar we ze wel bijhouden kunnen vanzelf. En dan uiteindelijk een vregen van, waarom zo'n haast? Ja. Ik jette dat Bart dan al aan de politie beginnen wordt. Maar die gaat u dan weer controleren. Geweldig. Goeiedag man. Je zit in de visje? Yes, we do. What size? English. Oh, English. Oh, where do you come from? Germany. Germany. Oh, and you're fishing here in Leeuwarden? Yeah. Also, That's, yeah, we have our Airbnb in Sneek, Oh, and we come here to fish here a little bit today. okay. Do you come specifically to Friesland to fish? Yes. Oh yeah. Yes, here, like the, I don't know, 6th or 7th time already. Okay, okay. And what is so good about the Dutch water? No, the Dutch fish. Many pikes. Sorry? Yeah, you have good fish here, like very big fish and Yeah. a lot of fish. Yeah. Okay. It's way better than in Germany. And what do you fish on? Pike. What? Pike. Pike? It's called pike? Pike is the English word. In it's snook. Yeah, snook. Yeah, Snook, for you snook. it's snook, yeah. So a lot of snooks here in the... Yeah. Yeah? Yeah. Big ones? Also, yeah. Okay. Big ones like 70 to 1 meter. Yeah. And do you have like a fish pass?
Fish pass? Fish pass. Yeah? It's called fish pass. Yeah, Yeah. we have it. Oh yeah, okay. You need it, or you are not allowed to fish here. No, okay. Well, good luck. Yeah, thank you very much. Have a nice day. Yeah, thank you very much. And how long does it take for you to catch a snook? It depends. Sometimes very fast, sometimes it takes some time. Yeah. Do you already catch one today? We just started. We parked Oh, there, okay. like we are here for 10 minutes. Oh. Not yet, not yet. If you ask me in an hour, I hope so. Yeah. Yeah, an hour? Yeah, You will maybe. be here in an hour or not? No, we'll go this way. Oh, you just go Yeah, you everywhere. have to you throw like 10 times, 20 times, and then you go on for like 10, 15 meters and try it again. Yeah, okay. Well, good luck. Yeah, thank you. Veel erfolg. Ja, danke. Dan vragen ze natuurlijk wat hij die jongen met brommeken of verkeerd in. Of hij die wordt verkeerd in, of hij misschien wel wat goeds die ik weet net. Ja, dat is misschien ook wel met de politie. Hè? Ze complimenteren je ook nooit. Hè? Er is nooit een politieman die gewoon zo op je aankomt en die zegt van dat doet hij goed niet. Dat zullen we vaker doen kennen. Gewoon ze niet zeggen van hey, doe best goed bezig. Doe best lekker onderwijs. Doe maakt een mooi vlagje, doe best goed bezig. Misschien waren we dat maar een soort van nijst. Het idee van mensen die handhaven en polities, dat we een soort mensen gaan opzetten die horen mensen gewoon complimenteren met wat ze doen. De complimenten, weet ik, brigade. De complimentenbrigade, ja, achterop van Jos. Maar dat vind ik wel zo'n wapenstok aan maken. Ik net zo goed weg hoor, maar want dat begreep ik nog wel. Dat de BOA's of de handhavers in jou en in Snits, of in ieder geval in Zuidwest-Friesland, die mij nooit wapenstokken hebben. Ik weet niet dat ze dat maar slaan maaien, maar ze mij in ieder geval de stok, maar ze ha. De stok. Och, geen massa machine. Ja. Wat hebben we hier nou dan? Hoi. Ik weet niet waar je bij hebt, maar ik ren er maar gewoon op aan. Maar wat is dit? De Grotainer. De Grotainer? Ja, van O3 Leeuwarden, daar loop ik stage. Oh, wat Dus, is dat dan? We willen mensen laten zien dat we bewust laten maken dat je niet alles hoeft weg te gooien, gewoon dingen hergebruiken. We hergebruiken oude containers hier voor dit project. En ja, het is natuurlijk hartstikke leuk om meer groen in de stad te hebben. Dus vandaar. Wat is nou de bedoeling dan? Dat je dit in je tuin zet of zo? Of wat is het idee? Nou, je kunt het adopteren, een container adopteren. Daar kun je een vragenlijst voor invullen. En die kun je, maar ook bedrijven, ondernemers kunnen het adopteren. Dat je, ja. En waar zet je zoiets neer dan? Nou, je kunt het in je eigen tuin zetten, bij de voordeur ernaast. Of op het bedrijfsterrein, als je als ondernemer interesse hebt. Oh ja, oké. Dus, of in de kantine, ook leuk. Ja. In de kantine, ja, dat kan ook. Ja. Moet je het wel goed onderhouden, maar ja, het valt wel op. Ja, inderdaad, ja. Tjong, en even kijken wat erin zit. Ja, dit is die hortensia, wat is dit? Een hortensia, Ja, denk ik, hè? Ja. volgens mij wel een hortensia. Voor zover ik het weet, hè. Zoveel verstand heb ik er ook niet van, maar... Dit zijn schoenenlappers. Oh ja. Het zijn allemaal wat wintersvaste harde planten. Ja. En hier staat nog eentje. Oh, dat is maar wat rijdt. Oh? Nou, heb je al wat reacties dan van mensen? Of, Ja, mensen maken foto's en die lezen ook wel de bordjes. Ja, en dan proberen we het op af te stappen en het doel ervan te bespreken. En ja, gewoon positieve reacties. Ik weet het, ik kan zelf ook gewoon een redelijk grote tuin. Dus ik zou denken van, dit past net in mijn tuin. Maar hoe mag ik het zien? Is dit voor mensen die geen tuin hebben? Of, Nou, hij is aardig zwaar. Als je hem wil verplaatsen, dan is hij aardig zwaar. Dus ja, het is handig als je een voortuin hebt. Maar het kan natuurlijk ook een balkon. Dat past ook. Ja, dat is zo. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik vind het per se heel mooi. Vind je het wel? Niet? Nee. Nee. Een container, ja, je zult het container nog heel bot erin. Container is net per se iets moois. Ik snap ook wel dat je dan niet iets zo moois van mij zou willen, maar ja. Ik vind het net per se heel mooi. Nee. Maar misschien wij het om mee, maar... Misschien is het wat meer voor bedrijven. Voor, dat ze het op het bedrijventerrein dat die dat wel mooi vinden misschien. Ja. Ja, dat zou kennen. Ja. Hey, friske vlogger. Hoe is het, jong? Ja, bezig jong. Wat vind je ervan? Nou, Mr. The White Widow, waar kan ik die vinden? Ja, misschien is het maar, wel... is het time of wat? Kijk, waar is het bij? Ja, dat zou kennen, ja. Ja, toch? Ja, dat weet ik eigenlijk niet, joh. Nou, stoofpotje. Daar moet toch een takje time bij, of niet? Ja, maar het idee had ik begrepen van deze mensen is dat dan kan je in een tuin zetten of zo. Dan zet ze een oude container in de tuin.
Oké, sorry. Wat vind jij ervan, van het idee? Nou, ik ben er net zo blij van. Nee, hè? Nou ja, ik ben zien, ik ga een tuin. Ja, ik vind een container net echt mooi. Er is al een paar containers in de tent. Ja. Ja, ik had er al voor jou steen. Ah, het is lief bedoeld, toch? Of niet? Ja, dat weet ik heel veel niet. We strijden op pad. Het komt in een goed hart. Is dit straatpraat? Ja, joh, ja, zoiets. Kijk. Ik praat alleen maar met mensen op straat de hele tijd, joh. Ja. De laatste tijd maak je veel filmpjes trouwens. Ja, klopt, ja. Lekker, ja, man. wat vind je ervan? Ja, dan moest je af en toe ook even een ander blokje nemen. Hè. Het begint altijd daar bij je kantoor volgens mij. Sorry, joh. Ja, dat geeft niet, maar wel interessant. Het spijt me, Keimer. Nee, dat geeft niet, jongen. Geen excuses nodig. Ja, weet je wat? Ik neem het gewoon even een takje time. Ja, een takje time, even tussen. Niet doorvertellen. Hey, Hoe het je, hè? je later. Ja, is goed, joh. Hoi. Niet doorvertellen? Gewoon een punt, hè, die Keimer. Verdikke me. Ik pak er altijd hetzelfde steekje mee. Oh, dat is saai. Nee, die is iets anders aan het doen. Oh, goeiedag. Hallo mevrouw. Hoe gaat het met u? Ja, goed. Ja? Ja, dat loopt met sokken en zo, dus het komt helemaal goed. Ja, hè, waar gaat u op dit moment naartoe? Ja, we gaan hier even een beetje Leeuwarden verkennen. Oh, Daar zijn we nog nooit geweest, dus... nee, hè? Waar komt u zelf vandaan? Brabant. Oké. We zijn dus Eindhoven, tussen Eindhoven en Venlo, zeg maar. Oké. Langs de A67. Ah, inderdaad. En wat denkt u van Leeuwarden? Ja, deze zijn de eerste indruk. We zijn gisteravond naar de tocht geweest, dus komt helemaal goed. Wat me nou altijd opvalt, hè? Mensen uit het zuiden die zeggen altijd, die leggen altijd de klemtoon op Arden. Hoe zegt u het? Leeuwarden. Ja, Leeuwarden. Ja. Wij zeggen meer Leeuwarden. Ja, maar dat is een kwestie van klemtoon gebruiken, of niet? Ja, inderdaad. Ja. Ja. Maar zeg dan ook Eindhoven? Nee, Eindhoven. Oh, dat is weer anders dan. Nou, ik snap er helemaal niks meer van. Nee, dat is Nederlandse taal, hè. Die kan je een beetje gebruiken zoals dat uitkomt. Ja. En wat vind je ook van het Friesk? Het Fries, nou, dat is moeilijk te verstaan. Ja? Limburgs, daar ken ik nog iets mee, maar met Fries niet. Want ik praat nog ook een beetje Friesk, maar jou. Ja. Maar jou verstaat het wel of net? Ja, ik kan het wel volgen. Ja. Dus als ik gewoon rustig Fries praat, dan gaat het wat, denk ik, hè? Ja. Ja. Ik ga mijn makkers Ja, joh, rijdt je achterop. Ja. Dankjewel, hè. Ja, joh, bedankt. Ja. Hoi. Mevrouw, mag ik je nog wat vragen? Nou, het juster had ik jou interviewd, hè? Ja, klopt. Ja, sorry, ik zei net een woord interview niet binnen. Maar het is heel spijtig, maar het is misgegaan. Het is, weet je wat er gebeurd is? Ik heb per ongeluk op het recordknop gedrukt, maar toen ging je eruit. Ik ga een koffie zetten, een bak koffie. Een bak koffie. Dat kan het heel lang, dat kan het vandaag. Hoi. Hallo. Ben ik aan het schoonmaken hier? Altijd. Ja, hè? Elke dag. Ja, hè? Mag u het vragen, mevrouw? Nou ja, gewoon waar u nu mee bezig bent eigenlijk. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja? Nou, ik zal even kijken, want het is hier een beetje donkerder dan op straat. Ja, meestal. Ja. Bedankt. Hoi. Geweldig. Hoe zei je, het skimmeitje is er net voor niks natuurlijk, maar... Nee, het is nou nog wat erger. Oh ja? Ja, dus 2 disputen na een feestje en dat was heel gezellig, echt. Oh ja? Ja, de vloer plakt weer, dus ik ben weer gelukkig. Daar doe ik het voor. Oh, dat is goed als de vloer plakt? Ja, als de vloer plakt is het een leuk feestje geweest. En dan heb ik tenminste ook weer werk, hè. Ja, ik kom er niet voor niks. Want kunt u dan een beetje aan de vloer, laat ik het zo zeggen, stel voor u bent niet, op die avond niet geweest en u voelt de vloer, kunt u dan weten van hé, dit was een goed feest, ja of nee? Ik roep altijd maar die vloer die moet plakken, want dan weet ik gewoon dat er een leuk feestje is geweest. Dat roep ik altijd, tegen iedereen. Oké, leuk. Zal ik anders even met u mee, mag ik een stukje met u meelopen? Ja hoor, komt u maar mee. Dan loop ik even een stukje, want ik vond het zo jammer gisteren. Ik kwam, vertel Fries trouwens? Ja, ik zie het wel, maar dat profje die dat... Nou, u verroet de straat uit. Ik vond het zo stom, want ik heb hier zo'n leuk gesprek daar in de steeg. En Jostien en ik zo mooi in die door hier beneden. En verdikken, ik kwam erom, ik zou het editen en ik denk, ja, ik zei het al van tevoren. Ja, dat heb ik meestal met camera. Ik denk, verdikken me. de lens breekt of wat dan ook. Ik vond het zo grappig dat Jimmy nog even tussen trok aan. Die ja, kwam dat even. is prachtig. Hè? Ja. Dat hoort er wel bij. Het is echt heel erg. Maar goed, dan ik ga gewoon op het verkeerde moment op het goede knop gedrukt. Ja. Ken dat ik? Dat ken volgens mij. Ja, ik zelf ook al last van. Ja. Klinkt wel heel gek trouwens, maar ben je nou over het skimmeitje dan? Ja. Of nee? Maar begin je nou dan correct? Of nee, ik ben al een beetje bezig.
de bar, de binnenkant bar, bovenkant bar is al schoon. De vloer heb ik al geveegd. Ik denk, ik moet eerst even wat eten, want anders dan val ik van mijn graad. Dus nee, ik ben weer druk bezig. Ja, ik ga terug, want je zei juist van het wordt ongeveer 4 uur volgens mij om de baarskin te maken. Hè? Nou, de hele zaak, hè? De hele zaak, ja. Goed, gemiddeld over, ja, ongeveer. En alle dagen weer? Alle dagen, ja. Jongen. Nou, dan gaat er zo'n bal, er nou wel in. Ja, absoluut. Ja. Kom maar even niet, hè? Ja, maak een bindje. Oh, leuk. Even, mag ik het door even tegen doen, hè? Maar wel. Oh, het roept je inderdaad. Lekker, hè? Oh, wat een geur, hé. Oh, ja. Ja, nou dat. Heel leuk feestje geweest dus. Geweldig, hè? Ja, kijk, als je dat hoor en komt binnen, ja, dan weet ik gewoon van, heb ik ook werk te doen? Ja. En dan weet ik gewoon dat er mensen hier gewoon een leuk, gezellige avond hebben gehad. Ja, want je maakt hier dus kind. We beginnen dan altijd naar achter de bar. Altijd naar alle bar eerst. Want ja, dat is direct dat ik binnenkom, schön de bar. Dus ja, alle bar. De bar helemaal, binnen, buiten, alles. En dan omkanten, barkrukken, tafels, vloer, wc's, alles. Alles wat hier aangeraakt wordt, dat maak ik schoon. Ja, ongelooflijk, hè? Ja. Dat zijn, ongelooflijk steeds. Wat een werk, maar vind je het leuk om dit man? Ja, het is elke dag. Het is gewoon schoonmaken. Ja. Maar voor de rest is het elke dag gewoon een andere dag. Oh, dat klopt. Ja, klopt. Ik heb wat jassen hangen van de vorige avond. Oh, de mensen die houden het ophalen. Kom maar jongens. Ik kom mijn jas ophalen. Ja, dat klopt. Oké, ja, dat is oké. Jassen daar bij de DJ-boot hangen. Geweldig. En in jullie lager hangt er ook. Moet ik even netjes voor jullie opvouwen. Super. Ik weet niet of en daarbovenop zitten er nog oorbellen, maar die zitten al in de saus, die heb ik gehoord. is dat laagje? Ja, dat hoor ik Er gisteren. is iemand anders opgehaald volgens mij. Ja, voor een paar dames. Toppie. Vind ik goed. Oké, super. Dank u. Alstuur. Wat doet je zaal lezen dan? Het meesten hier komen? Ja, dat wil aardig wat lezen. Ja, absoluut. Ja, meestal. En anders dan ligt het wel in die kluisjes. Ja, kluisjes. Ja. Dus die haal ik dan ook leeg. En ik hang altijd alles bij de DJ-boot neer. Hè, dat mensen het gewoon zo kunnen pakken. Maar het is een soort van standaard dat je inderdaad de worm aan zo'n meestal moet klappen. Ja, meestal, ja. Hoi. Hey jongens, bedankt voor het feestje. Ja, Leuk, nee, man. Ja. tuurlijk, dat hoort erbij. Ik vind het gewoon echt dat het, ik vind het heerlijk om hier te werken. Ik werk hier nu bijna 2 jaar en het is nog niet 1 dag dat er tussen zit van het verveelt me of zo. Nee, absoluut niet. Nee. Nou, ik vind Net wat ik zeg, ik doe het hier voor die kantelaartjes en voor de barmonsters. Ja, want wat ik zei zo, ja, het is ook een beetje mijn, hoe ik het zei, dat noemen ze dan projectie. Hè? Dat ik denk van, oh ja, ik ga even van skiermeis. Ik denk, oh, dan maak je 4 ronde skiermeis. Ja, maar thuis doe ik niks. Thuis doe ik niks. Oh, is dat? Thuis is een bende. ander voor, ja. Thuis is, nee hoor. Nee, thuis dan, nee, de grote werk, dat doe ik dan niet meer. Dat heb ik gehad. Ik ben hier de hele dag met mijn handen in het sap. Thuis ben ik aan die schoenen uit en doe ik helemaal niks meer. Ja, maar heb ik heel droege handen, want ik hou ook van droege handen van Chip en zo, maar... Ja, maar ik heb een heel mooi spul van de working hangers. Het ligt hier achter de bar. Dan smeer ik het even in voordat ik de deur uit ga. Ideaal. Ja. Nou best, dan zul ik jou net via van het werk halen. Hè? Want het plakt inderdaad... Ja. Dat is yes, nou. Nou super, hè. Dankjewel. Hè. Dat ben je een koor. Toevallig dat ik in ieder geval nog even een trofee in huis. Ja, nou, hartstikke mooi. Ja. Hey, bedankt hè. Hondje. Hoi. Kijk je eruit? Kom er hier aan. Zo. Hoi. Kijk je gewoon dicht, hè? Ja. Huppakee, ja. En eruit. Erin en eruit. Geweldig. Nou jongens, ik sluit even dit keer af voor Eduard. Dus leuk dat je mee zegt naar deze vlog. Wil je meer zien, abonneer je dan. Hè? Toempjes omheeg. Maar je kunt natuurlijk ook lid worden. Hè? Voor een heel liets bedrag per maand. Maar dat is dus een heel groot plezier mee. Tot de volgende, dat is zo mooi wijze denk ik.